Waarom en hoe cacaobomen gesnoeid moeten worden, daarover gaat het in dit instructiefilmpje. Als een cacaoboom nooit gesnoeid wordt, groeit hij dicht. Er komen te veel takken en bladeren in de kroon van de boom, waardoor de circulatie van de lucht daar geblokkeerd raakt. Het wordt dan broeierig in de boom, waardoor schimmels de kans krijgen om te groeien. Je ziet het niet met het blote oog, maar de bloemetjes en dus ook de vruchten, als ze nog heel klein zijn, raken al beschimmeld. Alleen van gezonde cacaovruchten kun je chocolade maken van goede kwaliteit. Gezonde cacao levert goede smaak en heeft een hogere waarde. Het is dus belangrijk dat we schimmelvorming in de boom proberen te voorkomen. Dat kan door de boom op de juiste manier te snoeien. Welke takken je moet weghalen bij de juiste manier van snoeien, laten we in dit filmpje zien. Als richtlijn kunt u steeds aanhouden: takken die naar de grond groeien en takken die naar binnen toe groeien, mogen gesnoeid worden. Een boom die lang niet gesnoeid is, heeft onder het bladerdak een wirwar aan takken. Begin ermee de naar de grond toe groeiende takken weg te halen. De boom is nu beter benaderbaar. U komt nu gemakkelijker bij de naar binnen groeiende takken. Deze moeten ook gesnoeid worden. Na het snoeien zijn de hoofdtakken goed zichtbaar tevoorschijn gekomen. De kroon is nu open, waardoor er licht en lucht in kan komen en schimmel minder kans heeft. Gebruik om te snoeien een snoeischaar en een boomzaag. Gebruik geen houwer. Met een houwer beschadigt u namelijk de boom. De snoeischaar is voor dunne takken. Knip de te snoeien takken steeds zo dicht mogelijk bij de hoofdtak of stam af. Met de boomzaag zaagt u takken af die te dik zijn voor de snoeischaar. Om te voorkomen dat dikke takken bij het zagen afscheuren, maakt u eerst een zaagsnede aan de onderkant van de tak. Daarna zaagt u hem van boven door. De boom is nu gesnoeid. De zon kan in de kruin komen en schimmels doden. Het oogsten wordt ook makkelijker, want de boom is nu goed benaderbaar. Een gezonde, gesnoeide cacaoboom gaat na verloop van tijd meer vruchten dragen. Nog een paar tips. 1. Zorg dat uw gereedschap scherp is en maak het altijd goed schoon voor u begint te werken. Bijvoorbeeld met een chloroplossing. Bij de volgende boom maakt u uw gereedschap tussendoor opnieuw schoon. 2. Gesnoeide takken kunt u met de snoeischaar klein knippen en rond de stam van de boom leggen. Zo voedt u de boom, koelt u de wortels en zorgt u ervoor dat de bodem rond de boom niet uitdroogt in de droge tijd. 3. Snoei grote takken het liefst 2 tot 3 weken voor het begin van de regentijd. De zon kan schimmels dan doden. Snoei niet in de volle zon, maar in de ochtend of namiddag. 4. Als uw boom gesnoeid is, zullen er nieuwe takken spruiten. Wanneer u de jonge spruiten wekelijks met de hand weghaalt, hoeft u daarna nauwelijks nog te snoeien. 5. Tot slot, wees niet te bang om te snoeien. Soms moet je een tak waar al vruchten aan groeien opofferen om een boom gezond te maken. En soms maak je wel eens een fout en snoei je een tak die eigenlijk had mogen blijven. Dat gebeurt, maar je zal merken dat je er steeds meer feeling voor krijgt als je goed blijft kijken naar je boom.